23 nieuwe brede rotondes en viaducten, 110.000 tonnen asfalt en al met al een lengte van 12 kilometer. Het zijn nog maar een paar getallen die de grutte van de nieuwe heek aanjouwen. Ljouwert krijgt ze een betere ontsluiting. Vooral het bedrijfsleven is de wiesmaai. Het meeste werk wordt dien aan de zuidkant van de stad. Bijgelijks hier bij Wurm. De staplachten verdwijnen en er komt een rotonde en 2 nieuwe tunnels. Maar de grootste verorings binnen bij de Werpsterhoeken. Daar werd een soort van terp online. Dat is een terp van zometeen een meter of 10, 12 hoog. Waarin alle kruisingen van het verkeer zitten. En daar zitten vrije kruisingen in. Dus het voordeel is dat je straks een volledig knooppunt hebt zonder verkeerslichten. Er gebeurt dus nogal wat. Maar wat betekent dat voor het verkeer? Zou het nou liegen, zullen de werkzaamheden wel een periode lang oerlijst Jan. Al denkt de projectdirecteur dat dat wel wat afvallen zal. We moeten uiteraard her en der op de bestaande wegen ingrijpen. Maar dat zal erg meevallen. We hebben een paar faseringen of lussen die we moeten maken om ons nieuwe werk te kunnen bouwen. In het begin zal dat wat hinder opleveren. Maar dat went vaak al heel snel voor de mensen. Maar Savier is het voor eerst nog net. De eerste werkzaamheden bestaan uit het verlezen van kabels en lieringen. Eind 2014 maakt het nieuwe heek de lezen. En zo niet denken dat de files voor jou het aast voor goed voorbij binnen. Nou, dat gaat wat ver. De komende jaren zullen er best nog wel wat files zijn in en om Leeuwarden. Als straks het werk klaar is, dan zal dat het beduidend minder zijn. En eigenlijk heb je gewoon een goed doorstromende weg op dat moment. Voor omwoners worden de komende weken infogeerkomsten organiseren. Jong is de eerste in Wurm.